Jans. Afgevertje van Selsbij, Verschuren. Te veel slordigheden in het spel in de opbouw. Vandaag geen kansen. We zijn toch al een kwartier bezig. Timmermans laat zich de bal afsnoepen door Sherat. En eindelijk een doelkans, doelpoging van de kant van Agent. Nadat er weer missers waren in de defensie van Lise dit keer. Van de Straat goed plat. Koa. Die loopt er weer zo doorheen. Wordt opgevangen door Lebert. En dan moet ook Hercules ingrijpen. Serat, niet voorbij Nikolovski. Missertje van Ribus. De Lorge is door, die kan aanleggen. De Lorge wacht te lang. En is de bal dan kwijt. De missen van Ribus. En de kans voor De Lorge. Lise dat de wedstrijd toch beter in handen heeft genomen. Maar vergeet af te werken, kansen te creëren. Lombaard, Mooney, Leedbuit. Het felle jagen van Lier staat niet veel uit. Koreman kleedt even weg. Krijgt de bal terug van Franke. Wel met Smit. En die komt er als winnaar uit. Toa kan de tegenaanval op gang brengen. Met Mitou, die moet de Lorge toch zien vrijstaan. Dat doet hij, daar is de Lorge. En de goal. Het is 1-0 voor Lierse. En we hebben 28 minuten op de klok staan. En het is niet onverdiend. Lierse voetballen toch iets beter en meer in de aanval. Nu op de counter. Mitou, die perfect het overzicht bewaart. Weet dat de Lorge mee is. En die kan insnijden. En voorbij Herpoel. De 1-0. De Lorge zit daarmee aan zijn eerste goal in deze competitie. Verdediging die niet goed sloot. Ribus te laat bij de Lorge. Ribus. Dit is Boussoufa. Dijkt zelfs. Speelt in voor Koreman. Die kan knallen vandaar. De bal gaat voorlangs. En nog eens iets van Agent. 5 minuten van de rust. Cliff Martelier is na de rust doelman Hief van der Straat te komen vervangen bij Lierse. Het lijkt mij buitenspel van Sherat. Tenzij iemand van Lierse als laatste die bal heeft geraakt. En een goede tussenkomst was er nodig van Cliff Martelier. Al vroeg in de tweede helft. Corner van Koreman. Daar is Verschuren. En die bal niet drukken, niet laag houden. Maar toch aandringen van Agent in de openingsminuten van de tweede helft. Nog geen 5 minuten oud. Maar onderschept Timmermans. De Lorge zit bij Imschot en Toa. Koreman moet daar bijna de hele tijd op verdedigen. Toa nog, met rechts dan. Reactie van de Ivoriaan, Adolf Toa. Een van de gevaarlijkste mannen op het veld. Sherat krijgt rood in dat duel daar met de Roep. En dus moet Agent nog 35 minuten met 10 man verder. Die daar samen naar de bal en dan natrappen, ja. Er is wel een elleboogje, maar dan de revanche van de Noord-Afrikaan. En hij maakt naar de kleedkamers. De Lorge sneller dan Ribus. Kan afleggen, daar is Toa. Oh, wat laat hij een mooie kans liggen. Die bal moet toch minstens binnen het kader.
Gewoon uitstand, vertrokken, de Lorge op snelheid voorbij Ribus. En dan perfect afgelegd. Toa moet die bal gewoon erin trappen. Amouni wordt opgeofferd, eruit gehaald. In zijn plaats komt Matthijs. Toch een aanvaller, want Agent nog altijd op aan de achterstand liever. Solari. Solari ontwijkt de tackle van Hooijwegen. Gent nu man op man achterin. Bal komt voor de voet van de Lorge. Legt af, zelfs het schot. Met de vingertoppen Frederik Herpoel. Nikolovski. De Lorge. Weer op snelheid voorbij zijn man. Ook Veldhof kan hem niet houden. 1-2'tje met Mitu. Kurt Lang, de Lorge nog. Hij beslist mogelijk de match. Het is 2-0 voor Lierse. We spelen 25 minuten in de tweede helft. Het is ongelooflijk. Eerst Ribus en nu zijn invaller Veldhof. Ze kunnen hem gewoon niet volgen. En dan de 1-2 met Mitu. Al duurde het vrij lang. Randje buitenspel zo. Maar wel alweer een goal. Herpoel voor de tweede keer geklopt. 2-0. Ja, het is een randje buitenspel hoor. Maar moeilijk uit te maken op dit beeld. Nikolovski. Ik ben een beetje vast met Matthijs en glijdt dan weg. Matthijs met de assist. Maar geen goal voor Wouter Franke. Bal week nog af en kwam zo bij Mardelier. En dat is natuurlijk gevaarlijk van de Macedoniër daar gaan dribbelen, wegglijden. En dan een open doelkans. Koreman, Franke ingeleverd bij Imschot. Dan de Lorge weer gezocht. Daar komt het meeste gevaar van deze Laurent de Lorge. Komt nu eens naar de binnenkant. Daar is Thompson. Wanneer gaat hij aanleggen? Nu. Hij schiet de bal wel naast. Archie Thompson. Veldhof. Goeie diepe bal voor Matthijs. Matthijs met de bewegingen en het schot. En Mardelier met de redding. Maar daar is Boussoufa. En zo zie je maar. 10 minuten van het einde. Dankzij een goede inspanning van de invallers. De aansluitingstreffer voor Agent. Lierse, dat zat te brokkelen. Veel te weinig de combinatie zocht, de vrije man zocht. En dan de tegentreffer. Een inleggertje voor Boussoufa. Geen lof voor Sels. En dat is een tweede. En dus rood. Ook Lierse moet met 10 man verder. Ja, duidelijke beweging met de arm vrijwillig naar de bal. Opzettelijk Hens. Tweede geel. Niet tegen te discussiëren. Thompson met Mitu. Toa wacht aan de linkerkant. Wegglijden van Lombaard. De kans voor Thompson. Aan de palen binnen. Nu is het werkelijk wel gedaan. Met nog 3 minuten op de klok. De 3-1 van Archie Thompson. Nummer 2 voor hem in de competitie. Organisatie weg bij Gent na het wegleiden van Lombaard. En dan is het makkelijk en toch beheerst en goed afgewerkt door Archie Thompson. Thompson aan de linkerkant wacht Toa. Samenspel Mitu met Thompson. Mitu nog. Vindt nu Toa met zijn linker dit keer. Nog eens kappen. En de save van Frederik Herpoel. Op een paar seconden van het einde. Toa plots weer vrij dankzij Mitu. En alweer Herpoel die moet ingrijpen. Adolf Toa. Veel kansen gekregen, niet gescoord. Koreman nog. Daar is Boussoufa. Op de paal. En binnen. Het is nog 3-2.
dankzij Jarakovic. Balverlies van Imschot. Koreman niet schieten. Wel Boussoufa en dan is Jarakovic, de invaller, goed gevolgd. 3-2. Maar we zitten al in de toegevoegde tijd. Er mag nog afgetrapt worden. Een stevige fout van Koreman en de derde rode kaart in deze wedstrijd. En dit was een gemene overtreding. Een frustratietackle. En dus is de beslissing van Bultink te rechtvaardigen. Dit is het einde van een bewogen wedstrijd. Met 3 rode kaarten en toch nog 5 goals. Hier ze maken het zichzelf een hele tijd moeilijk. Maar uiteindelijk wint het wel. En na 3 nederlagen op rij eindelijk nog eens een zege. Het omgekeerde bij Agent. De reeks van 4 opeenvolgende overwinningen doorbroken. De eindstand in Lierse Agent 3-2.